Het verslag van de intocht van Sinterklaas in Dokkum wordt mede mogelijk gemaakt door Top One Toys, nummer 1 in speelgoed in Dokkum, en Albert Heijn Dokkum, uws eigen. Het land in zicht, wij gaan uit ons dak, straks in Nederland. Want het wordt straks een feestje. Ik zie de kinderen al dansen en buiten staan. Sinterklaas heeft zo'n zin om aan wal te gaan. Wie heeft er zin om te feesten vandaag? Want het wordt weer een feestje. Steek je hand in de lucht naar Sint. Het is beter dat je nu hoog springt. We gaan helemaal door het lint. Het gaat gewoon vanzelf vandaag, want het wordt weer een feestje. Het wordt weer een feestje. Met Zwarte Piet en Sinterklaas wordt het weer een feestje. Je hand in de lucht naar Sint. Het is beter dat je nu